SC Cambuur neemt afscheid van assistenttrainer Jeroen Burghout. Zijn contract bij de club wordt net verlengen. De 40-jarige Burghout kwam in 2023 binnen bij de Ljouwerters. Hij trainde eerst de jongeren en wat later tijdjekken onder staf van trainer Henk de Jong. Dennis van der Rey zou de opvolger van Burghout worden, maar hij zei het al. Douwe Amos is er net in slagen de finale van het EK Indoor Atletiek te halen. De heegspringer van Drachten kwam juist er net terug de kwalificatie. Hij sprong een hechte van 2 tretjen en dat wie net genoeg. En dus rekent Amos zijn titel kwijt. 2 jaar lang helde hij de Europese titel voor bin. Morgen is de finale in Apeldoorn en je kan een heeg of leeg springen. Amos zit er net bij. Slaagt het LWD Basket om weer de beste Nederlandse club op de ranglijst te worden. De basketballers van Ljouwert staan onder Den Bosch in de B-Next League. En LWD had een stuntseizoen. Maar het liefste budget staan ze haast de eerste. Morgen komt Den Bosch op bezieten. En hoe komen de betaalde voetbalclubs uit een wichtig weekend? Heerenveen moet naar PSV en Cambuur naar Den Bosch. En dat is een concurrent in de strijd om promotie. En daaronder hoeft helemaal niet verkeerd te zijn, dat is na-competitie. Maar we kunnen ook aansluiten in alles. Manje hebben wij het in de Sportcast vanzelfs weer over de betaalde voetbalclubs. En na je weken, en de volgende Sportflits.